Omwoners van Nijbouwplan het Noorderstek in Dokkum begrijpen er niks van. De projectontwikkelaar en gemeente Noord-Est-Friesland binnen neffens Harren net ver aan het werk met het bouwriepmeidje van een pad van de Mollema-locatie. Op bepaalde vlakken werd werken maar dat op het stuit helemaal net, vinden ze. Ja, en wat dan ook gebeurt, werkzaamheden die nou al plak vinden, ja, dat is wel echt binnen dingen die gewoon boeten de wet omgaan. Het wetenschap heeft bepaalde vergunningen nog net doen. Bij de provincie binnen net de goede ontheffingen doen. Althans, daar wordt nou eens zien hoe dat zit. En ik qua vlakken werd nou werkzaamheden plak vinden. Ja, die zitten deels in die skorste gebieden, zeg maar. Dus werd de Raad van State van zijn en maar is niks gebeuren. Dus daar zitten ze wel oer de randjes in. De gemeente Noord-Est-Friesland liet in een statement weten, omdat de beroepszaak nog loopt, reageert de gemeente op korte termijn schriftelijk op de brieven. Ze willen dus net voor uw camera komen. Voor de 4 omwoners die het net eens binnen bij de gang van zaken, kan het nog wel eens een lang traject worden. Er rennen over verschillende procedures. Er rent een bezwierprocedure in die bouwvergunningen. En ondertussen rent ik de bodemprocedure, zodat wij dat als is bij de Raad van State. En daar is dus de vraag van hoe gaat dat? Maar de Raad van State heeft een gigantische doorlooptijd. Op het moment is het kind echt nog wel een iert worden voordat we meer weten. En die bouwvergunningen die rennen daar als het ware achterom. Want die bouwvergunning giet er wel vanuit dat bestemmingsplan er bloot. Dus als de Raad van State zegt, ja, dit bestemmingsplan kiest aan het, nou, dan zit je dus ik met die bouwvergunningen. Dus daar hing het heel bot van nou. Dus het is vooral die bodemprocedure bij de Raad van State werd nou het wachtzien op is. Voordat we echt zeker weten hoe het verder rent. Al met al is het een dreig vraagsteek voor alle partijen. Zolang er in de Bijen-procedure geen uitspraak die in is, kan de officiële bouw in Dokkum nog net los.